Jongens en meisjes, ik ben hier vandaag in het Ludal en ik stond voor het bezoekerscentrum van Ludal. En dat is ook een museum. En het museum gaat over de natuur van het Ludal. Dus over dieren, over planten en nog veel meer. Maar buiten dat is er ook een tentoonstelling. Een hele bijzondere, want het van ganzenbord tot Pac-Man. Ik heb geen idee wat het precies inhoudt, dus laten we gauw gaan kijken. Ik heb met een paar kinderen binnen afgesproken. Kom mee! Oh, heerlijk. Deze zit lekker warm. Het is toch wel koud buiten. Mijn jas weer doen. Nou, ik heb afgesproken met de kinderen, maar ik zie nog niet eens. Niks te zien. Misschien door. Hallo? Is er iemand? Ja, wat is dat nou toch? Ik heb toch hier afgesproken? Hadden we misschien een andere dagen afgesproken dan? Aha, hij is de speelruimte. Ik denk dat hij het spelen zien. Nu begreep ik het. Deze wc zien ze ook niet. Ik jurg het. Aha, hier zien ze. Hey, zien ze? Hallo jongens en meisjes, wie het gij? Bart, Dana, Emma, Santi, Sutje, Kian. Wat gezellig hè, dat jij hier ziet vandaag. Nou, ik zie nou allemaal leuke spellen. Zullen we eens gauw gaan kijken wat die spellen allemaal precies inhouden? Ja. Nou, kom mee dan. Kom maar. Hé, wat is dit voor een gezellig spelletje, zeg? Kan je me goed uitleggen wat het voor spelletje is? Ja. Wie moet het dan? Dan moet je deze erin doen. En als je dan er 4 raapt, dan ben je het eerste gewonnen. Ze weer heerlijk in spelen. En dit is Jules. En Jules is van het bezoekerscentrum Ludal. Jules, vertel me eens wat meer. Van ganzenbord tot Pac-Man. Ja, dat is een tentoonstelling met allerlei spellen. Spellen van vroeger, spellen van nu, computerspelletjes, spelletjes die ze gewoon nog met de hand speelt. Vroeger was het natuurlijk, wie ik nog klein was, speelde voor tikkertje en elastieken en zo. Maar nu spelen de kinderen heel veel computerspelletjes. Boven hebben we een museum. Het museum is van studiegroep Ludal. Die beheren dat en we hebben hier een specialist die u daar straks van alles over kan vertellen. Ja, moest hij eens kijken. Dit wordt dus echt bij de oud-Hollandse Spelen. De Schulbak natuurlijk. Hé, leg me eens uit. Wie moet ik winnen? Wat moet ik doen? Dan moet je in de 4 proberen te scoren. En dan? En dan, als het er helemaal vol zit, in de 4 heb je gewonnen. En de andere punten dan? Ook. Oké. Nou, doe maar eens dan. Oh, bijna. Wauw, moest eens kijken. Hey, dit zijn allemaal spellen van heel vroeger, van 50 tot 100 jaar geleden. En die spellen, die maakten de mensen vroeger gewoon helemaal zelf. Moest eens kijken, bijvoorbeeld een katapult, een wilgenfluitje, een foekenpot, een lei met greffel. Dat is toch wel heel bijzonder, hè? Wij gaan voor jullie poppenkast spelen. De wolf die liep door het bos. Hij voelde zich heel eenzaam. Niemand wil vriendjes met mij zijn. En toen kwam hij Jan Klaassen tegen. Jan Klaassen, wil jij vrienden met mij zijn? Ik vind je er een beetje eng uitzien. Je hebt zo'n enge tanden. Ja, daar kan ik ook niks aan doen. Ik wou ook dat ik er anders uitzag. Maar zullen we alsjeblieft vriendjes zijn? Oké, zegt Jan Klaassen. Ik wil het wel proberen. Maar dan moet je niet eng tegen mij doen. Oké.
En ze liepen weer verder door het bos. Wauw, ik zie dat Mieke aan het spelen ziet bovenop een dassenburg. Dat is wel heel erg bijzonder. Hey, weet zeg wie dat spelletje moet? Ja. Je moest proberen geen stokken aan te raken als ze er einde pakt. En speelt ze dat spelletje vaak? Nee, Waarom net? omdat we dat niet dus hebben. Oké, en als ze heeb is dan? Dan wel. Nou, ga maar spelen. Eindelijk. Ik heb het spel Pac-Man gevangen. Ja, in de loop van de tijd zijn de spellen natuurlijk veranderd. En dan kwamen er op een gegeven moment computerspellen. En eigenlijk is dit ook alweer een beetje een oud spel. Want toen ik klein was, heb ik dit veel gespeeld. Maar zelfs wij van de Kerkroom hebben ook best wel nieuwe computerspellen. Dus ga ik maar gauw kijken op www.kerkroom.nl en daar zien ze. We gaan nu zo meteen naar boven en door is het museumgedeelte van bezoekerscentrum Leudal. Wie gaat er mij naar boven? Kom mee! Bert, kan jij me meer vertellen over wat er precies allemaal heet te zien is in het museum? Dit is het gedeelte waar zeg maar alles te zien is van de prehistorie tot vandaag. Oké, en wat zien we hier achter ons bijvoorbeeld? Daar zien we mammoetanden, een stuk van een walviskies, die vindt ze hier terug. Wauw, moest eens kijken, echt hele oude potten uit de ijzertijd. Dat was nog voor Christus. Dat is lang geleden. En hier is een grote urne uit de ijzertijd. En dan zien ze al potten uit de Romeinse tijd. En dan zien we alweer na Christus. Hé, maar Bert, dit heeft toch niks meer met de Romeinse tijd te maken? Nee, daar heb je helemaal gelijk in. Dit is een tafereel dat uitbeeldt hoe het is geweest hier op het eind van de Tweede Wereldoorlog. Hier zit een aantal, een Engelse militair, die hadden hier een commandopost. En van hieruit die patrouilles. Hier is een Duitse militair met zijn uitrusting, bekende Duitse staalhelm aan de linkerkant. En hieronder op de vloer, daar liggen allerlei restanten van onder andere brandbommen. En ook dat moet weer een beeld geven van het einde van de Tweede Wereldoorlog. Ik heet over een dassenburg. Nou, hier is zo'n echte das. En in het Leudal komen die dus ook voor. En Leudal is een van de weinige plekken in Limburg waar ze die zien. En wat je hier ziet is een bever. En zoals je weet bouwen bevers dammen. En heel vroeger kwamen deze bevers voor in het Leudal. Maar sinds kort hebben ze die ook weer uitgezet. Dat betekent dat ze nu ook weer in het Leudal leven. Nou, in deze vitrinekast zien ze alle vogels die in het Leudal leven. En hieronder zien ze de eieren van al die vogels. Dat is toch wel heel erg bijzonder, of niet? Jongens en meisjes, dit was het helaas alweer. Ik vond het heel erg interessant. Maar wat vond jij het leukste? Het spelen. En dicht dan. Spelen. En dicht dan. Pac-Man. Oké, hey Jules, dich wil ik bedanken. Ik vond het fantastisch dat we hier mochten zien. Heel erg leuk. Ik vond het heel erg leuk dat je allemaal hier wordt. En natuurlijk zit je allemaal welkom om nog een keer terug te komen om te spelen. Nou, dat is fijn. Hey, tot de volgende keer, hè. Hiya! Voor jongens en meisjes, het is koud. Het sneeuwt zoals je ziet. En zit je nu ook thuis binnen en weet je niet wat je moet doen? Nou, ga eens bij je in de buurt kijken of er misschien een museum is of een tentoonstelling. Dat kan heel erg verrassend zien. Net zo hier. Jongens en meisjes, ik ben er vandoor. Hiya!